We hebben hier Rob Brouwer in de studio van de chocoladefabriek uit Lelystad. Ja, wie kent hem niet? Die zat vroeger natuurlijk in het centrum. En toen, lang geleden. Ja, ja, lang geleden. En dat is nog niet zo heel erg lang geleden. Jaren 5, 6? Ja, zoiets. Denk ik, ja, toen ben je weggegaan. Ja, zeker. Want nu zit je eigenlijk een beetje buiten het gebied waar de mensen... Afgelegen, maar heel beperkt open. Want we maken chocola voor anderen. En we zijn 15 uur per week open. En dat bevalt prima. Ja, ja, je mist dat niet dat je in zo'n centrum zit en al die gezelligheid. Nee, al die mensen die voorbij komen. Ik heb liever dat mensen echt gemotiveerd gericht komen. Ja. En dat ze tijd hebben voor leuke dingen. En niet dat ik de hele dag zit te wachten op klanten. Ja, ja, dat kan me voorstellen, ja. En dan kan ik dit soort dingen ook doen. Is er een beetje afzetmarkt voor chocola? Ja, chocola blijft... snoepen blijft leuk. Dus ja. Maar in deze moderne tijden waarin iedereen altijd heeft over van... nee, snoepen mag niet meer, op scholen mag niet meer getrakteerd worden. Het heeft allemaal suikers en zo. Het is niet zo populair. Nee, want het valt onder zoetwaren. En zoetwaren zijn natuurlijk slecht, maar een heleboel gezonde... tussen haakjes voeding is ook slecht. Ja, hoe bedoel je dat? Nou ja, een jus d'orange moet je ook niet drinken, is vergelijkbaar met een cola. Ik heb je melk meegenomen. Er zit in één pak magere melk 11 suikerklontjes. Dus het is ook verkeerd. Terwijl je op school kreeg je altijd melk om te drinken. Ja, schoolmelk had je, hè? Ja, het is er niet meer, geloof ik. Maar het werd helemaal ingepropt en rozijntjes en dat soort dingen. Maar je zit ook suiker te eten, alleen op een andere manier. Ja. En ik heb liever dat mensen weten wat ze eten. En ik leg het ze liever uit, al is het heel moeilijk soms. Ja, maar, ja. Nou ja, ik heb ook een kennis, weet je, die is super fit bezig en zo. Dat mag allemaal niet dit en dan zit daar niet in en dit niet in en zus niet in en zo. En dan zegt ze, nou, als ik dan iets wil snoepen of zoiets, dan neem ik iets van dat 100% chocola, weet je wel. Want dat, ja, die cacao is dat dan. Dat is goed. Een smoothie en er zit net zoveel suiker in of veel meer, dan dat heeft helemaal geen nut. Want bijvoorbeeld 70% cacao wil zeggen dat 30% suiker in zit. Dat is 30 gram per reep van 100 gram. Dat is dus minder dan... Dus witte chocola is het slechtst eigenlijk? Zit veel meer. Er zit wel cacao in, cacaoboter. Ja. Je mist de cacaopoeder. Ja. Dat is wel jammer, want er zitten wel voedingsstoffen in. Ja. Maar er zit veel meer melkpoeder in. En melkpoeder, dat is 50% bijna suiker. Ja, dus dat is dubbelop eigenlijk. Dubbelop. En dan ga je wel fout. Maar ook met maat is niet zo erg. Maar, nee, precies. Ja. Ja, kinderchocola is wat... te veel soms. Wat is het verschil tussen de chocola zoals jij dat maakt en als je bijvoorbeeld een Mars of een Nuts of een Snicker eet? Dat is fabriekschocola of M&M's. Want ik heb hier wel eens... Niet zo heel veel. Alleen bijvoorbeeld bij chocola worden vaak, tenminste een bonbon of een vulling gemaakt en er wordt er vaak met andere vetten gewerkt, wat goedkoper is. Met kokosvet of andere... Het is puur de vulling. Palmolie en dat soort dingen worden erin gestopt om het goedkoper te maken. En dat doen we niet. Ik werk wel met cacaoboter en ik weet wat erin zit. Dat is ook wel eens een voordeel. Ja. Dan kun je het ook mensen uitleggen. Hoop ik. Ja. Een verantwoord stukje chocola. Wat zit daarin? Gewoon pure chocola. En dat percentage maakt dus niet zoveel uit. In chocola zit cacaomassa. Cacaomassa bestaat uit cacaoboter en cacaopoeder. Maar heel veel cacaoboter. En hoe vetter, hoe meer cacaoboter erin staat, zit, hoe sterker het gaat smaken. En die cacaovetten schijnen niet zoveel kwaad te kunnen. Dus en hoe hoger je percentage cacao is, hoe minder suiker. Mm-hmm. Maar of er nou 2 gram meer of minder suiker in een reep chocola zit, dat maakt allemaal geen bal uit. Nee. Het wordt nog steeds verkocht. Ze zeggen altijd koetjesreep, hè? Dat is geen chocola. Is dat nou echt zo of niet? Het mag geen chocola heten, er zit wel cacao in, maar de vetten zijn vervangen door andere vetten. Goedkopere vetten. Ja. En een chocola mag pas chocola heten als het gewoon met cacaoboter gemaakt wordt. Ja. En daar mag witte chocola wel chocola heten, want het is puur cacaoboter. Mm-hmm. Zit wel door de melkpoeder nog melkvetten in. Maar koetjesreep is een beetje vet met cacaosmaak. Ja. Ik lees altijd dat op korte termijn de chocola zo ontzettend duur gaat worden. In ieder geval met de cacao. Dat valt van. Ja, ik zie dat eigenlijk nooit zo echt terug in de prijzen. Nee. Ik hoor dat wordt laatst heel vaak gewaarschuwd. Cacao is juist qua investeringen op de beurzen en zo. Ja. De grondstof is even de duurste. Dat is leuk, maar dan zakt het ook weer weg. Maar koffie is duur, chocola is zogenaamd duur. Maar het eten is nog nooit zo goedkoop geweest als nu. Zeker in Nederland. 40 jaar geleden was het hartstikke duur om koffie was duur, chocola was duur. Ja. Toen betaalden mensen er geld voor. En nu is het eigenlijk in verhouding. Kost het bijna niks meer. Nee. Valt er voor jou nog wel wat aan te verdienen dan? Jawel, maar we zitten nu niet meer zo duur. We doen het wat rustiger aan. Dus ja. Dat gaat allemaal wel. En we bestaan al wat langer. Een heleboel dingen zijn al bekostigd. Dus het hoeft allemaal niet meer zo hard. Nee. En wat is nou de grootste onwaarheid over chocolade? Dat je er puistjes van krijgt? Nou, puistjes krijg je ervan die met je handen eet. En je dag met je gezicht aan je handen. Ja. Of tenminste met je handen aan je gezicht zit. Ja. Dus dat valt ook allemaal nog wel mee. Eigenlijk is dat alleen maar positiviteit wat ik hoor over chocola. Is het niet. Nee, hè? Het is, als er veel vet in zit, zou dat misschien een verklaring zijn? Dat dan van binnenuit weer komt? Jawel, maar de vetten word je vaak niet ziek van. Of dik van. Het is de suikers die het hem doen.
Ja, en de rest van je voedingspatroon natuurlijk. En hoe je of je wel beweegt. En, gewoon sporten. Alles met elkaar. En pinda pakken tussendoor. En, ja. Want daar zit bijvoorbeeld geen suikers in. Pindakaasje brood kan ook geen kwaad. Wat is jouw favoriete chocolaatje? Pindarotje melk. Echt waar? Ja. Waarom? Gewoon lekker. Pindarotje. Je gaat er met consumptie van praten. Ja, leuk hè? Ja, ja, dat ze zeggen ook wel eens, als je last hebt van je keel, wat chocola eten en zo. Want het smeert je keel goed, omdat je natuurlijk heel veel ook slijm aanmaakt. Ja, maar er zit melkpoeder in, dus dan heb je er ook meer last van. Dat moet je niet doen hoor. Ah. Oh. Er wordt alleen maar erger van. Nou, dat verklaart het. Maar Rob, je bent er natuurlijk niet alleen maar om over chocola te praten. Nee. Want nee. Twee keer per jaar heb je een actie voor het goede doel. Ja. Met Pasen en met Sinterklaas. Ja, klopt. Maar Pasen is net voorbij. Sinterklaas duurt nog even. Ja, maar je moet goed is er een tussenactie? Nee, een zomeractie. Ik kan bijna niet meer praten. Ik heb heel die kop. Heerlijk. Zit onder de pinda's. Goed, we zetten je even uit. We hebben nu niet zoveel te doen. Dus nou gaan we maar eens een keer op tijd beginnen. We hebben altijd acties. En op het laatste moment komen allemaal mensen met binnenlopen. Van, kunnen jullie mij helpen? Goede doelen. Worden dan pas actief. En eigenlijk moet je dat nu doen. Ja. En we halen met de goede doelen. Of tenminste met de acties met chocolade. Letters behoorlijk wat binnen. En dat wordt steeds leuker. Mm-hmm. Dus... we willen nou eens boven de 50.000 euro proberen. Maar dat betekent dat je dan nu ook al die chocoladeletters moet bestellen? Of nou, wij hebben het al besteld. Wij, de doosjes bijvoorbeeld, die moeten we al bestellen. Die komen binnenkort binnen. Dus wij zijn al vooruit aan het werken. En we leveren tegenwoordig geen letters meer aan winkels. Nee. Dus die hele productiecapaciteit is overgebleven. We kunnen tussen de 10.000 en 15.000 letters probleemloos maken. Het is alleen maar voor verkoop aan particulieren? Particulieren en instellingen. En, ja, ja. Dat soort dingen. Maar we doen alles nu via het goede doel. En dat is wel grappig, want ook nu de winkelomzet, qua letters betreft, dat gaat allemaal naar het goede doel. En daardoor krijg je heel veel goodwill. We werken met veel vrijwilligers en het wordt alleen maar leuker eigenlijk. Al het geld gaat naar het goede doel. Dus ook niet dat je van die letteractie. Vorig jaar deden we nog met letters die we in winkel verkochten, was gewoon voor de winkel. Mm-hmm. Maar nu gooien die letters gewoon bij de goede doelenactie, de opbrengst. En dat is ongeveer 4 euro per letter. Dus het gaat best wel hard. Zo. Ja, we zijn niet zo goedkoop, maar... Nee, maar er ligt aan hoeveel gram het ook is natuurlijk. Dus, ja. Maar de opbrengst is redelijk en het gaat eigenlijk heel snel. En wij vinden het zelf ook steeds leuker om te doen om ergens bovenop uit te knallen. Ja. Alleen we doen het heel actief in Lelystad. En het zou wel grappig zijn als we bijvoorbeeld in Urk of Emmeloord of Almere... dat daar wat goede doelen zitten waar we mee samen kunnen gaan werken... en waar we nog meer mee kunnen binnenhalen. Want je hebt niet altijd hetzelfde goede doel waarvoor je dat geld binnenhaalt dus. Nou, Sint-Friede-Kind, dat is het tweede jaar nu. Ja. En dat was heel succesvol. Dat was wel grappig. Ja. En het wisselt wel eens een klein beetje af. Maar we kijken vooral of de club waar we het mee doen... of die het leuk vinden, of ze mee willen werken... en of je gewoon samen zoveel mogelijk kan bereiken. Want met letters zit je vaak met een probleem. Bedrijven bestellen pas op het laatste moment. Ja. En dan komt er een heleboel geregeld bij. Het moet ingepakt worden. En dan is het wel handig als je ook lokaal de vrijwilligers hebt... die kunnen helpen. En er is een heleboel gedoe altijd eromheen. Maar de afgelopen jaar ging het hartstikke leuk. Dus 's avonds inpakken, een drankje erbij en was gewoon gezellig. Leuk lijkt me dat. En hoe kan je meedoen aan die actie dan? Is dat nu al bij jou bestellen dan? Of nee, dat kan allemaal. Roep je juist bedrijven op? We bereiden het voor. We gaan ook kijken welke goede doelen we eruit gaan pikken. En ik wil iets van 5 goede doelen hebben. Waar we mee samen kunnen gaan werken. En dat is ons eerste ding nu. Want vorig jaar had je 6 goede doelen. Ja. En 30.000 euro opgehaald, hè, geloof ik. En dit jaar is je streven 50.000 euro ophalen. Ja, hetzelfde aantal goede doelen, maar iets meer ophalen vind ik leuk. Maar ik denk dat die goede doelen ook, die vereren jou bijna, denk ik. Nou, we hebben wel leuk samenwerken. Ja, dat geloof ik. Leuk, hoor. Dus, je hoort wel eens dat ze zeggen, nou, dan gaat er een eurootje naar, naar een goed doel. Ons is percentage daarom. Een stukje hoger. Ja, dat is 100% gewoon. Dat vind ik echt wel. Ja, de helft ook heel goed. Gaat naar het goede doel. Ja, ja. Dus, en wij vinden het zelf ook heel erg leuk om te doen. Dus alleen die goede doelen, daar moet je eerst goede afspraken mee maken. En dat proberen we nu te regelen. Hoe bedoel je goede afspraken? Nou ja, als een goed doel zich meldt, moeten ze dat wel nu doen. Want dan moeten we kijken wat er mogelijk is. Want we moeten het wel samen doen. Dus eigenlijk roep je nu de goede... Dan werkt niet. Dan, je doet nu een oproep aan goede doelen. Meld je nu bij meld mij. Je nu en dan gaan we kijken wat we samen kunnen bereiken. En moet het nog iets met fun of met kinderen of met Sinterklaas te maken te het hebben? Het is wel leuk als het een beetje lokaal is. Dat vind ik zelf leuker. Ja, dus binnen Flevoland. Kind, ja, perfect. Dan, dat vond ik helemaal schitterend. Dus niet dat er iemand uit Limburg komt en zegt... nou Rob, dat leek me hartstikke keihard leuk. Naar een ver land en je ziet er zelf niks meer van. Ah, dat is en waar. Ik vind het leuk, zoals met Sint-Verenigde Kind ben ik voor de afgelopen keer ook bij geweest. En dan zie je wat er gebeurt. En dat vind ik veel leuker. Ja. En dan krijg je ook meteen reacties op. Hoe komen ze met jou in contact? Het handigste is gewoon via de website. Of, en welke website is dat? Even kijken, chocolatriebrouwer.nl. Chocolatrie? Brouwer.nl. Ja. Okay.
En dan komen ze met jou in contact. En op wat voor een termijn kun je dan afspraken maken? Of, ik wil met een week of twee alles wel weer rond hebben. Ja. Zo voor de zomer. Ja. Leuk, hè? Voor de zomer is voor de Sint alles geregeld. Moet heel ja, dat is toch wel bijzonder, ja. En moet het goede doel nog verder ergens anders aan voldoen? Nee, of het moet leuk zijn. Het moet gewoon leuk zijn. Het moet leuk zijn. Ja, dat bepaal je dan zelf wel naar gesprek met ze, weet je wel. Of het wel of niet leuk is. Hoeveel goede doelen kan je, zeg maar, behandelen? 5. Vorig jaar hadden we ook 5. En eentje kwam er te laat binnen en dat werkte dan net niet. Maar 5 is wel voldoende. Dan wordt het echt een chaos. Dus 3000 letters voor elk goed doel. Ja. Nou, maal 5 euro. Nou, zullen ze toch heel erg blij mee zijn. Ja, 4, niet overdrijven. Nee, inflatie, jongens, moet iets. Oké. BTW komt erbij, inpakkosten, verzendkosten en zo allemaal. Nee, het zijn vrijwilligers. Nee, maar goed. Nou, dat scheelt een heleboel. Dat je met vrijwilligers werkt. Ja, want het moet kostendekkend zijn. Ja. Maar we verdienen er niks aan. Maar die vrijwilligers zorgen dat het bezorgd kan worden en dat er veel meer mogelijk is. Ja. En stickertjes erop kunnen worden geplakt. En hoeveel tijdens dat inpakken, hoeveel letters eet je dan zelf stiekem weg? Nee, dat valt wel mee. Maar we nemen wel graag een glaasje champagne. Ah, als je gaat dronken naar huis. Glaasje op, laat je rijden. Chocolade en champagne is een luxe combinatie, toch? Ja, precies. Het moet dan niet laat worden, maar het is Hey, hou ons een beetje op de hoogte van als jullie de goede doelen hebben bepaald, welke 5 het zijn geworden. En natuurlijk straks de actie, hoeveel het opgeleverd heeft. Ja, maar dat weten we pas begin volgend jaar. Ja, oké, maar dan hebben we de afspraken van staan. Ja, oké. Okay. Nog één keer de website. Goede doelen, luister dus. Wil je echt wat ophalen? Wat ophalen? Chocoladeriebrouwer.nl. En dan komt dat wel goed terecht.